Mensen, mag ik even jullie aandacht? Ja, tuurlijk. Zoals voor iedereen een verrassing was, is onze Nico vorige week vrijdag gehuldigd in de Orde van Oranje Nassau. Ja, dankjewel hoor. Klasse. Goed aan. Man door had Zafvolle al die, vroeger bij Filion, bij Reergeel, de jeugd, daar weer de grensrechter en leider en alles. En bij Filion biljetten opzet, want weer de Orgeclub van Philips. Die doet er bradskippen, hij regelt alles. Maar die man gaat er hier nog in om de boel schim te maken. Dus die man had het wel verzinnen. Nou, toen gaan we dat aanvregen. En tot uw verbazing, een maand lang, kregen we bericht dat het waar gehonoreerd had verzoek. En dat we Arjen en Vreed en dat dus uitreikt. Nico, hè? Ja, dankjewel. Ben je al een beetje aan het idee bent? Nee. Hoe dan niet? Nee? Nee. Ja, met wel even, kom op. Hij het leentje mij? Ik ga het leentje mij, hoor je? Mag ik eens zien? Ja, maar even zien. Neem je nog alle keer een mij naar biljet? Nou, ik denk het net. Als je wel een mooi plekje krijgt ergens in de kost, toch is eerlijk. Net even dat speeltje op om de oren even aan de ego te steken? Nee, dat doen we net. Ik ben hier een gezellig clubje, dus dat maken we maar zo horen. En dan mag net in Bob u steken. Zie je nou gehoord in jongen, denk je? Nou, ik denk het net. Nou, nog wel. Maar straks beginnen we wel weer te schelden. Dus, maar dan is het respect ervoor. Ja, dan is het weer normaal. Ga je wel weer nog doen, of nee? Zeker weten. Ja, dacht ik wel, ja. Is het zo weer? Ben ik een beetje jaloers of nee? Op dat leentje? Nee. Hij is ook veel ouder dan ons. Ja, wij zijn net zo. Oh, je hebt het eerder genomen. Ja, wij hebben het eerder wel even. Ja. En dan nemen we het misschien wel over, dat weten we niet. We zullen het in de vergadering gooien dus aan. Het is van harte gegund. Hij doet er een boel voor. Ben je maar benauwd dat er eigenlijk steeds misschien lintjes jongen wordt? Nee, hij belooft wel gewoon. Jawel. Op je lintje. Vroeger in een huis ging het heel vaak over de Tweede Wereldoorlog, omdat er in de Tweede Wereldoorlog dus evacuaties uit Rijn bij ons op de plaats waren, waarvan een paar jonge mannen onderdoeker waren. En ja, dan na de oorlog nog contact met die mensen en ja, dan op een gegeven moment komt die interesse boven, waarom en hoe. Nou ja, op een gegeven moment dan was het ouder en dan heeft het brommertijdperk en dan moest achter de vrouw aan en dan staat je een bedrijf op. En dan in een van de jaren dan denk je, ja, ik moet er toch weer maar aan de gang. En, maar ja, het verzamelen één keer begint, dan is er net meer te stuitje. Dan wil er alles bij elkaar verzamelen en met dit en dat en met steeds meer. En zo is het alweer een beetje begonnen. Dit zijn restanten van de Vickers Wellington, die op 8 november 1941 achter Akram Delftstraat is. Daar ligt dus de motor. En dat is al heel bijzonder, een Jochen-cilinder stermotor. En ze bent rechtstandig de groeingsketten, dus je meestal hier niet een schijn van kans. Ze weer nog even morzelen. Zat dat schrootje helemaal verpulverd is, dan ben je meestal niet verpulverd. Zijn naam die vliegen is de Rainbow Crew. De Rainbow Crew, waarom? Er zit nooit kleuren in die naam. Dat is black en green en grey. Dat was bijzonder, de Rainbow Crew. Ja.
We zeiden, ja, je moet toch iets blijvends komen. En zodoende hebben we in 2006 ben we dus bezig om daar een versmonument voor op te richten. Nou, dat had in 2010 zijn beslag gekregen. En we hebben die nabestaan hebben al met een comité, dus, want het kan net alleen nog. Hebben die nabestaan in Nieuw-Zeeland en Engeland opgespoord en je bent 25 ben je wist. Nou, dat was dus heel indrukwekkend. De dochter van Gray had het monument onthuld. En haar huid had ze nooit kend, want die is 2 dagen uit Engeland gaan te vliegen, is die geboren. En die had het monument onthuld. En die had hier achter bij die motor staan. En die stond hier zo van, ja, hier heb mijn huid maar vliegen. Wij vinden dat net meer het billig om van die nabestaanden dat te doen. En dat is ook heel erg waardeerd door de nabestaanden die hier al geweest binnen. Dus, en daar doe je het voor. Net van jezelf, maar voor de nabestaanden. En dat het net vergeten wordt. Want als het vergeten wordt, dan is alles vergeet wat ze voor ons gedaan hebben. We leven weer in vrijheid dankzij dat soort mensen die hun levens jong hebben. En om onze vrijheid weer om te gaan.